Querido oyente de Radio Energía y televidentes de Energía Vision, un feliz día, un feliz Jaweps. Hoy nos tiene un programa especial de Tribuna Popular, nos colega señor Jonchi Dortalina, está arriba assignments y nos está cinta para señor Dortalina, amita Hans Elsbo presentador. Hoy nos tiene un programa interesante en vista que semana pasada el reporte de evaluación de 2005, 5 años de estructura de Caribe holandês a ser presentada por a presidenta da comissão, senhora Spies, que é ex-ministra de Assuntos Constitucional, e de caso que sua comissão a publicar o rapport, que é quantioso como nós mesmos bisa, pero sem dúvida nós também fazemos o melhor intento junto com nós invitado especial hoje, que é o senhor Gilbert Isabella, que é nosso representante de reino aqui no nosso território de Saba, Centro-Eustácias e Seguro Bonaire. Meneer Isabella, welkom. Bom dia, Toerende, e dank je para a invitação. Nou, dat is mijn eerste vraag. Hoe gaat het met het papiermens? Want dat was uw belofte en u zit al ruim een jaar, hè? Ja, mita sigi na holandês ainda not papia suficiente papimento, pero mita sinja mita hasi mi best. Maar ik moet nog wel echt in het Nederlands echt mijn toelichting kunnen geven. Daarom heb ik niet aangekondigd dat wij het in het Nederlands zouden houden. Want ik ging u dat vragen. Hoe staat het met het papiermens? Gaat u naar les? Hoe zijn de vorderingen daarheen? Nou, ik heb deze week alweer elke dag les gehad. Ja. Ik heb een goede docent, maar ik ben niet zo'n goede leerling. Want ik studeer... Dat is druk ook, hè? Ja, het is heel druk en ik studeer dus te weinig. Het verstaan gaat steeds beter, het lezen gaat steeds beter, maar het spreken... U snapt natuurlijk dat ik ook een klein beetje schroom heb om fouten te maken. Dus, en er wordt natuurlijk veel te veel Nederlands tegen mij gesproken. Maar nou, dat is misschien de tendens. Maar u moet het gewoon zeggen, nou, praat met mijn mens met me. Ja, er is zelfs niet in die formaat, maar in het Nederlands natuurlijk. Ja. Maar zullen we het vandaag nog wel even in het Nederlands doen? We gaan het zeker in het Nederlands veiliger, doen. Ja. En we gaan natuurlijk, zoals ik al heb aangekondigd, in zaken de evaluatierapport. Ja, helder. Dat is reeds gepubliceerd. De commissie heeft zich gebogen over het rapport en zich uitgesproken. En het rapport zit in onze gemeenschap. En ik weet zeker dat u het ook heeft kunnen lezen. Ja, ik heb het gelezen. Ik moet eerlijk zeggen dat ik nog niet alle 800 bladzijden heb gelezen. Want er is een advies en er zijn 3 deelrapporten. Ja, dat is zo. Wat ik nu aan het doen ben is natuurlijk, ik heb het advies gelezen. Ik heb natuurlijk alle samenvattingen gelezen. Misschien ook wel goed voor de luisteraars en de kijkers om te zeggen dat er ook echt samenvattingen zijn. Tuurlijk. In onze 3 talen, dus in het Papiamento, in het Engels en in het Nederlands. Dus ik hoop dat de mensen ook de moeite nemen om in ieder geval de samenvattingen te lezen. Interessante notities van de commissie Spies. En ik denk dat het ook echt de moeite waard is. Zeker voor mensen die echt geïnteresseerd zijn in alle achtergronden om het hele rapport te lezen. Wij zijn erop aan het studeren. Daar gaan we ongetwijfeld zo meteen wat dieper op in. Ik vind het een zeer interessant rapport. Er staan zeer veel wetenswaardigheden in. En wat dat betreft vind ik dat de commissie Spies ook wel een compliment verdient. U en ik weten dat er veel sceptisch was. Van nou, eerst maar eens zien wat ze ervan maken. Ja. Eerst maar zien of ze ook echt opschrijven wat de bevolking vindt. Ik vind dat ze daar heel goed in geslaagd zijn. Ik vind als ik kijk naar ook al dat rapport van het Sociaal Cultureel Planbureau. De mening van de bewoners. Nou, dat is niet voor de poes, zeggen we dan. Dus ik vind dat ze dat heel netjes hebben opgeschreven. En ik denk dat het ook heel goed is. Er wordt veel over gesproken. We weten natuurlijk wat knelpunten zijn. Maar het staat nu weer eens een keer op papier. Met echte belofte dat daar vanuit het kabinet een reactie op komt. Nou, ik denk dat dat winst is. En denkt u dat het natuurlijk zijn tijd zal nemen ook om dit allemaal te dissemineren in het gemeenschap? Hè? Ja, ik denk dat, wat u zelf al heeft gemerkt, ook de opdrachtgevers, dus de 3 gedeputeerden van de 3 eilanden en de secretaris-generaal van het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Volgens mij is er al gezegd dat de eilanden rond half januari met een gemeenschappelijke reactie zullen komen. Dus u ziet ook de eilandbestuurders nemen de tijd om goed naar het rapport te kijken. Nou, vanzelfsprekend doen we dat in Den Haag ook.
En ik wil de komende tijd ook gebruiken om nog in gesprekken met de bestuurders, maar ook nog met een aantal partijen op de eilanden, om nog eens een keer te horen van nou, wat moet nou heel nadrukkelijk nog eens een keer onder de aandacht komen. Ik denk dat het rapport meer dan voldoende aanknopingspunten geeft. Ja. En u zit ruim een jaar in uw functie. En natuurlijk de resultaten of de conclusies van het rapport kunt u ook zelf aanvoelen in deze korte periode van een jaar. Want natuurlijk, uw zittingsperiode is 6 jaar. Ja. En u heeft nog 5 te gaan. Maar in deze korte periode van 1 jaar, heeft u dat toch kunnen voelen en merken? Ja, ik hoop het. En ik hoop dat de mensen ook hebben gemerkt dat ik ben niet iemand die alleen van achter een bureau en alleen maar met officiële bestuurders spreekt. Ja. Ik probeer op de eilanden ook gewoon zelf bezoeken af te leggen, veel mensen te spreken. Ik kan u vertellen en verklappen dat ik ook heel veel berichten krijg van mensen. Dus het is ook wel heel prettig voor mij dat ik ook buiten de officiële kanalen om heel veel informatie krijg. Dat helpt mij bij het uitoefenen van mijn functie zoals ik het graag wil doen. Dus ik herken echt heel veel uit het rapport. Maar ook omdat ik hier gewoon natuurlijk zelf woon. Ik woon, ik werk en ik leef hier. Kom regelmatig op de bovenwinden. Ja, dat betekent dat je toch een ander beeld krijgt van de eilanden. En ik kan u verklappen dat ze in Den Haag af en toe al beginnen te zuchten. Als ze denken, daar komt Isabelle weer aan. Maar dat is ook volgens mij een van mijn opdrachten. Ervoor zorgen dat ook in Den Haag men heel goed hoort van een bestuurder, want ik zit hier als bestuurder namens de ministerraad, van de bestuurder hoorde hoe het nou op de eilanden gaat. En in het afgelopen jaar heb ik denk ik heel veel geleerd. Ik woon met heel veel plezier zoals u weet. Ik zie heel veel mensen, ik spreek heel veel mensen en de functie is natuurlijk een hele bijzondere. Daar komen we misschien zo meteen nog wel even op terug. Ook naar aanleiding van een aantal opmerkingen in het rapport. Ja, ik denk dat ik in het jaar wel heb gezien dat een aantal zaken die hier worden genoemd in het rapport ook echt kloppen. En dat ook belangrijk is dat dat in Den Haag goed doorklinkt. De titel van het rapport is het verbondenheid tussen de twee Nederlanden. De Europese Nederlanden en de Caribische Nederland. Hoe voelt u dat aan? Is de titel goed gekozen en de inhoud gerelateerd aan de titel? Ja, wat mij betreft wel. Ik merk steeds dat we, of ik nou in Den Haag ben of hier op de eilanden, want het gebeurt aan beide zijden van de oceaan hoor, dat we toch heel veel de neiging hebben om naar elkaar te wijzen en over dingen te spreken die niet goed gaan. En dan krijg je toch altijd een klein beetje dat wij-zij gevoel. Dat spreekt ook uit dit rapport. Hè. We voelen ons niet altijd met elkaar verbonden. Ja, voor mij is het zonneklaar. We zijn met elkaar verbonden. We hebben een geschiedenis met elkaar. We hebben familiebanden in Nederland, hier op de eilanden. We zijn door onze historie met elkaar verbonden. Ja, ik denk dat je dat niet zomaar doorknipt. Die verbondenheid blijft er. Ik denk dat er wel een aantal opmerkingen zijn dat je af en toe eens moet laten zien dat je die verbondenheid ook echt met elkaar deelt. Zowel hier op de eilanden, op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba, maar ook in Den Haag. Want er sprake is van verbondenheid. Ik voel hem. U weet, ik ben geboren op Curaçao, een van de andere eilanden. Ik voel die verbondenheid als geen ander. En volgens mij heb ik ook van heel veel mensen gehoord, die band met Nederland is voor ons belangrijk. En het zou eens goed zijn als dat ook af en toe eens wat positiever in het licht komt. Nou, ik denk een mooie opdracht ook voor de Rijksvertegenwoordiger en zijn mensen om daaraan te werken. Sprekende over verbondenheid. Men merkt wel dat gevoel vanuit een koninkrijk, een totaliteit, weinig te zien is. Bijvoorbeeld op feestdagen of speciale feestdagen die wij samen delen. Voel je een soort antipathie of minder gevoel van die verbondenheid juist? Nou, is dat echt zo? Ik ga er nu eentje noemen, hè? Dia de Rincon. Nou, Dia de Rincon is heel lokaal. Ik praat over een breder verband. Ja, neem het toch even als voorbeeld. Hè. Als u het hebt over verbondenheid, volgens mij sprak daar de verbondenheid in optima forma voor zich. Dit jaar wel. Koning en koningin hier op het eiland om te laten zien dat ook feestdagen van een eiland, en in dit geval dit jaar was het Bonaire. Ik durf bijna de verwachting wel uit te spreken dat dat wellicht ook nog eens een keer op andere eilanden gaat gebeuren. Maar juist daar sprak ook die verbondenheid uit. En dat is denk ik wel een heel belangrijk signaal. Ik vind ook eerlijk gezegd, en volgens mij is het ook echt zo ervaren door het koningspaar. Het was geweldig. Ik bedoel, een warme onthaal kon het koningspaar volgens mij niet krijgen hier op Bonaire. Dat heeft Bonaire en de bevolking van Bonaire ook echt fantastisch gedaan. En daar spreekt die warmte ook uit. Daar zie je dat we elkaar echt niet zomaar loslaten. Daar zie je dat die verbondenheid en die betrokkenheid er ook echt is.
Ja, of dat op alle feestdagen zo is, nou, daar kun je een vraag dat kan je betwisten, want maar dat betwist ik op dit moment. Nou, maar laat ik u een geheimje verklappen. Die verbondenheid zie je dan ook niet in Nederland, hoor, op bepaalde feestdagen. Ja. En er zijn alle winkels open en dan loopt iedereen gewoon zijn dagelijkse boodschappen te doen. Ja, is er dan sprake van een verbondenheid? Ik denk dat kern van het verhaal blijft toch, we hebben die gemeenschappelijke historie, we hebben die banden met elkaar. Ik hoor, nou ja, niet dagelijks, maar toch echt heel regelmatig, ook van de mensen van de verschillende eilanden, die verbondenheid is er, die verbondenheid voelen wij. En ik vind het aan ons als bestuurders, u, ik, andere mensen hier op de eilanden, ook onze taak om dan ook vorm te geven aan die verbondenheid. Mensen moeten het kunnen ervaren. Mensen moeten het kunnen voelen dat we verbonden zijn met elkaar. En we moeten er ook staan als het een keer moeilijk is. En natuurlijk, je gaat elkaar niet elke dag schouderklopjes geven. Dat zit namelijk niet in de aard van de mensen. Maar als het nodig is, laat dan zien dat je er bent. En dat vind ik wel een heel belangrijk uitgangspunt. En dan mag je ook stimuleren. En wat mij betreft, ja, absoluut. Samen thuis. Absoluut, samen uit, samen thuis. Ja. En soms in moeilijke tijden juist even die arm om de schouder heen slaan. En dat geldt ook op individueel niveau. En dat is niet alleen mijn verantwoordelijkheid. Dat is ook de verantwoordelijkheid van het lokale bestuur. En dat is ook de verantwoordelijkheid van de gemeenschap onderling. Ik denk, elkaar steunen in moeilijke tijden is denk ik een heel belangrijk gegeven. En juist dat zie je natuurlijk op de eilanden toch regelmatig terugkomen. Nou, dat zou ik ook wel graag af en toe wat meer in de bestuurlijke verhoudingen willen zien. Laat ik het dan maar zo noemen. Ja, goed. Het rapport wijst ook in de tekortkomingen van de situatie vanaf het begin dat de wetgeving misschien beter of eerder en dan beter voorbereid moest worden om in werking te treden op de eilanden of in deze 5 jaar periode. Wat is uw mening daarover? Nou, ik denk dat het gewoon klopt. Ik heb dat zelf ook ervaren in het afgelopen jaar. Ik zie nu welke wetten er ook allemaal op ons afkomen. Dat gaat overigens wel beter, hè? Dat wordt ook gezegd. Ja. Ik denk misschien wel belangrijk om nog een keer te benoemen dat ook het rapport zegt heel nadrukkelijk, we zijn pas 5 jaar op pad met elkaar in deze nieuwe constructie. En natuurlijk is 5 jaar best een lange tijd, maar als het gaat om veranderingen in structuren, in andere manier van samenwerken, dan is 5 jaar natuurlijk eigenlijk heel erg kort. En voordat je op gang bent, ben je al bijna 2 jaar verder. En dan moet je nog gaan beginnen. Dus ook wat we nu terugkijken is natuurlijk eigenlijk over een hele korte periode. Dat wil ik toch even opgemerkt hebben. Dat zegt ook de commissie Spies heel nadrukkelijk. En dan zie je zeker bij die wet en regelgeving dat het natuurlijk eigenlijk voor de relatief kleine gemeenschap op de eilanden heel snel is gegaan. Zelfs met de afspraak dat we terughoudend zouden zijn vanuit Den Haag. Zie je dat bijvoorbeeld alle wetgeving van de Nederlandse Antillen, dat moest omgezet worden. Want de Nederlandse Antillen bestonden niet meer op 10-10-10. Dus dan is dat omgezet en dat lijkt dan niet zo heel veel werk tussen haakjes, want het was heel veel werk, maar niet zo heel veel verandering. Tegelijkertijd zie je dat al die nieuwe wetten in één keer van kracht worden. Ja, dat is veel. En ik heb ook in Den Haag regelmatig gezegd, we beseffen ons echt te weinig in Den Haag hoeveel werk dat vraagt van een bestuur, maar ook van de ambtelijke ondersteuning op eilanden die daar niet op ingericht zijn. Ook daar zegt het rapport straks nog wat over, dus ik hoop dat we daar straks ook nog op terugkomen. En ziet u ook misschien het informatie verschaffen van het terughoudendheid als politiek, dus als beleid, dat meer naar voren moest gebracht worden door gezagdragers in Nederland, maar ook hier, want de verwachtingen waren hoog bij 10-10-10. Ja, ik denk dat er zijn volgens mij een paar verschillende dingen. De verwachtingen over heel veel onderwerpen waren zeer hoog gespannen. U woont al wat langer hier op het eiland, dus u bent er zelf ook bij betrokken geweest. U weet dat daar op verschillende beelden mensen verwachtingen hadden. Het rapport schrijft heel duidelijk, aan veel van die verwachtingen is niet voldaan of nog niet voldaan. We zijn op weg, maar het is nog niet helemaal datgene wat het zou moeten zijn. Dat geldt zowel op het terrein van die wetgeving, maar zeker voor de gevolgen van de bevolking en ook als het gaat om het bestuur. Ik denk dat, maar goed, ik ben er zelf natuurlijk net pas bij, dat we hebben nagelaten om met elkaar nog eens goed door te praten. Wat gaan we nu echt doen na 10-10-10? Hoe gaan we dat met elkaar invullen? Hoe gaan we dat vormgeven? Wat doen we als we er niet uitkomen met elkaar? Dat is eigenlijk gaandeweg is dat pas opgepakt. Nu zitten we op zo'n moment na 5 jaar. Ik denk dat het ook echt heel goed is om na 5 jaar eens even stil te staan met elkaar. Samen door te nemen. Ja. Wat hebben we nu bereikt? Precies. Zitten we op de goede weg? Wat is er niet gebeurd wat we eigenlijk wel hadden gehoopt of hadden we verwacht? En hoe kunnen we dat alsnog doen? Of misschien ook wel met elkaar zeggen van als we nu even kijken naar 5 jaar... het komt niet helemaal uit. Misschien moeten we ook wel een andere koers inslaan. Maar dat is aan de politiek.
Ja. Dat is aan het kabinet. Maar u vraagt me, wat ziet u? Nou, ik herken dus de opmerkingen. Ik denk dat we daar echt heel veel zouden kunnen leren. Tegelijkertijd probeer ik ook de nuance aan te brengen dat ook het rapport zegt, het is pas 5 jaar, er zijn een aantal dingen niet uitgekomen, maar laten we vooral kijken met elkaar, wat is dat dan? En hoe kunnen we ervoor zorgen dat die verwachting misschien wel wordt gerealiseerd? Goed zo. We gaan even naar een break. Querido oyente y televidentes, nós também passamos um break. Dia nós também com o senhor Isabella, nosso representante de Reino para nos área de Caribe holandês. Nós também com dia e queda conosco. Danke para queda junto conosco em o programa especial de Tribuna Popular, uma edição especial do quadro de Rapport de Evaluação 2015. E maneira nós avisa, nós temos como invitado especial nosso representante de Reino, senhor Gilbert Isabella, que está aqui dentro do estúdio e está abertamente, simpaticamente, também conversar over o tema que está sendo importante, que está em rapport de evaluação e maneira la bisa está bezig com o papimento. Dus maar die zie een tikje maas op papimento. Maar we gaan meteen terug naar het Nederlands. Dit heb ik goed kunnen volgen, ja, hoor. Dus, dat heb ik speciaal een beetje rustiger gesproken. Ja. Goed. Nou, wij hadden in de introductie misschien de limitaties van het begin van het rapport. Je hebt verwachtingen gehad. Er zijn ook, nou niet onrustigheden, maar er zijn thema's die dus toch knelpunten zijn. Bijvoorbeeld de belasting, de grondbelasting die nog te bepalen valt. Er waren zoveel andere thema's, bijvoorbeeld in de zorgverzekering, maar dat is intussen veel verbeterd en gevorderd in de dienstverlening. Centraal staat in de kritiek onder het volk en wat wij hebben onderzocht, is dat de diensten, of de ministeries in dit geval, misschien goed gedoteerd zijn. Logistiek, infrastructuur, zelfs mensen. Maar als het tot het volk komt, dan is die behandeling een beetje kil. Een beetje niet terughouden, maar ver van de daadwerkelijke beleveniswereld van de lokale mens. Ja, ik herken dat wel. En ik denk ook dat ik heel goed me kan voorstellen dat juist de bewoners van de eilanden dat als geen ander zo hebben ervaren. En ik vind het daarom ook heel goed dat dat door de commissie Spies ook echt een keer echt zwart op wit is gezet. Want u vroeg al, u woont hier nu een jaar, wat heeft u er zelf van gemerkt? Dat merk ik natuurlijk ook. Ik hoor dat van de mensen. Die zeggen ook, ja, hoe kan nou dat dit zo is en dat op die manier gebeurt? Alle ministeries hebben natuurlijk een opdracht meegekregen om de zaken goed te regelen. Wat er niet is gebeurd, en dat is volgens mij een van de kritiekpunten van de commissie Spies richting de Rijksoverheid. En ik denk, steek je hand in eigen boezem, dus voel de tik op je vingers. Is dat zeg maar niet en onvoldoende integraal is gewerkt. Dus hebben we gezegd van er zijn 10 ministeries. We organiseren een Rijksdienst Caribisch Nederland waar al die ministeries vandaan uit worden aangestuurd. En eigenlijk zegt het rapport dat is onvoldoende. En dat is wat mensen natuurlijk direct merken. Wat je ziet is dat op de onderdelen waar een ministerie heeft gezegd, nou we gaan daar naartoe werken. Dus er is een zogenaamde stip op de horizon gezet. Wij willen binnen 5 jaar dit en dit hebben bereikt. Daarvan zie je dat dat eigenlijk heel goed gelukt is. Onderwijs is daar denk ik een heel mooi voorbeeld van. Ze gezegd vanuit het ministerie van Onderwijs en Cultuur en Wetenschappen, wij zorgen ervoor dat het onderwijs op de eilanden het niveau van Nederland haalt en dat de schoolgebouw er netjes uitziet. Ik denk dat we allemaal kunnen zien, en als ik een aantal ouders spreek van leerlingen, dat ze daar ook heel tevreden over zijn. We hebben allemaal kunnen constateren dat er echt aan de schoolgebouw wat is gedaan, dat er gewerkt is aan de kwaliteit van de docenten, dat er gesproken wordt over de taal waarin het onderwijs moet worden gericht. En dat is gelukt. En de infrastructuur, de logistiek ook. En dat is dus gelukt. Gezondheidszorg, met alle opmerkingen die je daarover kunt maken. Ook daar heb je gezien. Hè. En ik denk dat het toch goed is om dat ook even te noemen, ook voor de kijkers en de luisteraars. En dan heb ik het niet over de individuele kwesties. Hè, want het kan altijd zijn dat in jouw geval het net anders is uitgelegd en dat je daar dus een probleem mee hebt. Maar als je ziet dat we begonnen met een budget van om en nabij de 15 à 20 miljoen geloof ik. En dat inmiddels de teller op meer dan 100 miljoen staat als het gaat om investering vanuit het ministerie van Volksgezondheid per jaar. Ja. Wat er wordt geïnvesteerd in de volksgezondheid van de mensen op de eilanden. Dat is niet niks. En dan zeg ik er ook altijd bij, maar als jij of
of jouw vader of je opa last heeft van zijn mond en de tandartszorg is er net uitgehaald, dan voel je dat natuurlijk als iets anders. En dan helpen deze grote getallen niet. Maar overal, en dat hoor je ook terug in het rapport van Spies, overal moet je dan wel zeggen met elkaar en constateren, er is heel veel geïnvesteerd in de gezondheidszorg. Ja, er is ook een andere zijde van dat verhaal van de cijfers, dat wij ook bijdragen. Wij betalen ook belastingen en er komen om en nabij rond de 70 miljoen toch van onze kant van de eilanden toch in de pot. Ja, maar als u dan ook verder kijkt naar de cijfers, dan ziet u dat er ook ruim 300 miljoen wordt geïnvesteerd. Dus uiteindelijk is de balans heel positief. Dat wil ik dus zeggen. Ja. Dus het is die verbondenheid is dat wij dus ook mee betalen. Ja, maar dat is ook goed. Laat ik daar geen misverstand over bestaan. Het is goed dat er geïnvesteerd wordt en dat ook vanuit de belastingen, want daar betalen we ook in het Koninkrijk onze voorzieningen van. Daar worden onze voorzieningen van vergoed. Dus het is goed dat daar zeg maar die inning ook is. Ik weet natuurlijk als geen ander dat ook daar wat pijn zit, want ja, wat zie je nu met 10-10-10? Er zijn een aantal zaken goed op orde gekomen, het toezicht, maar ook de handhaving ervan. Dus ja, daar waar de belasting... Een van de sterke kanten van de experiment is dat de toezicht versterkt is. Ja, en dan kan je dat ook merken binnen de Belastingdienst. Nou ja, dat is altijd te gek, hè? Want aan de ene kant zie je dat eigenlijk de roep om meer toezicht, om niet meer afhankelijk te zijn van willekeur, dat men dat eigenlijk heel positief vindt. Ja. Alleen aan de andere kant, als dat net betekent dat je dus wel heel erg keurig gehouden wordt om je belasting op tijd te betalen, ja, dan beginnen we, dat zou ik ook doen hoor, beginnen we met z'n allen een beetje te piepen. Dus dat maakt het wel lastig. Een ander probleem, en dat vind ik ook wel heel belangrijk om toch hier te benoemen, want daar hoor ik eigenlijk na de verschijning van dit rapport heel weinig over. Allerlei mensen maken allerlei opmerkingen over verantwoordelijkheden, taken en bevoegdheden. Maar een van de grote problemen die mij zorgen baart en waar ik nog steeds ook de aandacht voor vraag, is toch ook de sociale armoede. En er wordt natuurlijk veel over gezegd, maar dat is natuurlijk wel een van de kernpunten ook uit het rapport en wat mensen ook direct raakt. En dan denk je, daar moeten we toch met z'n allen, weer die verbondenheid, daar moeten we toch met z'n allen echt een oplossing voor vinden. Maar is het niet zo dat de lokale overheid, dus de OLB, tezamen met de BZK, dus de Binnenlandse Zaken en de andere ministeries, aan dit soort projecten en programma's werken? Ja. En toch gebeurt het niet zo snel. Het neemt wel ruim een tijd voordat je dus bepaalde programma's te werk krijgt of zelfs gefinancierd. Ja, wat mij betreft te veel tijd. Absoluut mee eens. Dat lijkt me ook. Absoluut mee eens. En dan moeten we elkaar ook echt recht in de ogen aankijken. En dat geldt voor het openbaar lichaam. Daar kan ik zo meteen ook nog even iets over zeggen. Want daar wordt ook wat over gezegd in het rapport Spies. Ook over de centrale overheid, de Rijksoverheid wordt wat gezegd. En je ziet eigenlijk daar waar je met elkaar elke keer die discussie aangaat, hoe het nou moet of niet moet of welke richting het op moet gaan, dat heel veel tijd vraagt. En ik denk, het gaat er natuurlijk toch echt om ervoor te zorgen dat de mensen op de eilanden ook dat niveau kunnen bereiken waarin ze hier op de eilanden gewoon hun leven kunnen leven. Dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. Het is ondenkbaar en onvoorstelbaar dat de kinderen zonder ontbijt naar school gaan. Of dat ze met honger in de maag op school zitten en dan kunnen ze niet zo goed leren. En dat er dan weer een ander project moet worden opgestart om dat weer voor elkaar te krijgen. Dus ik denk, daar moeten we met elkaar veel dichter bij elkaar komen om dat probleem aan te pakken. Gezien het feit dat u dus dat ook als een knelpunt en het baart u zorgen, betekent dat u dus meer aandacht en accent zal leggen over dat sociaal... Ik kan u verklappen dat ik dat al heb gedaan en dat ik zal blijven doen. Kijk, u weet dat ik regelmatig naar Den Haag terug ga om te vertellen over hoe het gaat op de eilanden, wat ik heb gehoord. Ik zeg ook altijd hier tegen de bestuurders, ik verzin dat niet allemaal zelf. Ik heb die gesprekken met mensen, met de organisaties, met NGO's, met de bestuurders natuurlijk. En dat verhaal vertel ik ook in Den Haag. Dus het is goed als we met elkaar hetzelfde verhaal vertellen. Want als we nou met elkaar zeggen van die sociale problematiek is ons zo, dat baart ons zoveel zorgen en dat is ons ernst, dan ga je ook met elkaar stappen zetten. Ik heb dat bij het ministerie van Sociale Zaken en Werkgelegenheid al een aantal keren herhaald. Het wordt hier ook in het rapport nog eens expliciet benoemd. Daar waar mensen voelen dat er geen vooruitgang is, ervaren ze dat ook zo, baart ze zorgen en zijn mensen ontevreden. En dan krijg je ook een afstand, dan krijg je ook een verwijdering. Ja, ik denk dat het onze dure plicht is, lokaal bestuur, maar ook de Rijksoverheid, om nu met elkaar de komende tijd heel veel aandacht te besteden aan met name die sociale problematiek. Want dat is wat mensen op het eiland per direct voelen. U en ik voelen dat niet.
Maar de mensen waar het om gaat, zeer zeker wel. En ik vind het echt onze dure plicht om daar nu eens een keer stappen in te zetten. Daar zal ik als Rijksvertegenwoordiger, waar ik kan, echt een bijdrage aan willen leveren. Maar ook hier geldt voor eerste verantwoordelijkheid bij het lokale bestuur in samenspraak met de Rijksoverheid. Betekent dat dat de lokale bestuur meer verantwoordelijkheid moet nemen op zichzelf en dan beter voorbereiden met programma's naar jullie toe als BZK? Nou, ik denk dat het goed is om dat ook in gezamenlijkheid te doen. Ik vind dat we, en dat zegt het rapport eigenlijk ook, je moet nu niet naar elkaar gaan zitten wijzen van jij had dit moeten doen of jij had zus moeten doen. Ik denk, we onderkennen het probleem, we weten eigenlijk dat het speelt. En laten we nu met elkaar vooral kijken, en hoe gaan we het nou oplossen? Laten we ophouden met allerlei structuurdiscussies of wat dan ook. We zien dat er een probleem is, we willen er wat aan doen, gezamenlijk. Daar zijn budgetten voor beschikbaar. Laten we nou de juiste keuzes maken met elkaar. Zorg er nou voor dat de mensen waar het om gaat ook weten dat daar echt aan gewerkt wordt. En laat ze het ook zichtbaar ervaren dat het verbetert. We kunnen de groeperingen waar het om gaat benoemen. Onze ouderen hier op de eilanden. We maken ons daar allemaal zorgen over. Dan denk ik van, nou, als je die specifiek... Een inkomenspatroon van 60% van onze bevolking. Ja, nou, dat ligt soort onder zaken. de maat. Ja, dan moet je dus met elkaar afspreken, als dat nu 60% is, dan willen we, ik bedoel weer die stip op de horizon, dan zeggen we met elkaar, wij zorgen ervoor dat de komende jaren dat naar beneden gaat en dan kun je dat met elkaar afspreken, kun je elkaar ook op controleren. Doen we dat nou echt goed? Als er extra middelen beschikbaar komen, zetten we die extra middelen dan ook echt in om die stap 2 te zetten. En als er weer wat komt, doen we dan stap 3. Of gaan we dan weer in één keer naar een ander projectje toe. Ja, dat moet je niet hebben. Dan moet je ook heel gericht je efforts inzetten op dat probleem oplossen. Ik ben ervan overtuigd dat dat kan. U weet, ik ben ook bestuurder geweest in een grote stad, waar armoedeproblematiek ook helaas nog steeds voorkwam en voorkomt. Dus ook om even aan te geven, het is niet zo dat er in Nederland geen mensen in armoede leven. Helaas, moet ik zeggen. Dus die problematiek herken ik. Maar ook daar hebben we gezegd van, daar ga je er met elkaar aan werken. Alles bij elkaar schrapen om ervoor te zorgen dat de mensen waar we het over hebben het echt ervaren en het ook echt beter gaan krijgen. Nederland is de 5e meest competitieve economie in Europa. Ja. En het is mijn denkwijze dat als je de sociale situatie wil verbeteren, moet je dus ook aan de economie kunnen werken. Werk is de beste manier om uit de armoede te geraken, zeg ik altijd. Precies. Want je kan de staatskas belasten met sociaal programma's. Maar het beste is om de burgers eigenlijk te vervormen naar productieve burgers. Nou, ik vind het heel aardig dat u dat aankaart, dit onderwerp. Want daar kan ik wel iets over zeggen. Eén voorbeeld toch. Hè, want ik merk dat er ook heel veel informatie niet bekend is bij mensen op het eiland. Eén voorbeeld. Wij geven als Rijksoverheid in samenspraak met het openbaar lichaam tewerkstellingsvergunningen af. Dat zijn er ruim 1300 in Caribisch Nederland. Ja, dat moet mij laten informeren. Ja, tegelijkertijd weten we ook dat er een aantal mensen geen werk hebben op de eilanden. We hebben een school, we hebben opleidingsinstituten. Waarom lukt het ons nou niet om met alle betrokken partijen ervoor te zorgen dat de mensen die nu geen werk hebben, en we zeiden net al met elkaar, hè, werk is de beste manier om uit de armoede te komen. Dan verdien je geld. Dat moet voldoende zijn hoor. Daar is ook natuurlijk wel iets over te zeggen. Maar waarom lukt het ons niet om met elkaar ervoor te zorgen dat eerst de mensen die werkloos zijn. En ik kan u vertellen dat de top 5 van de meest gevraagde functies op deze eilanden, dat is, ik doe het even uit mijn hoofd. En op volgorde zal het goed zijn, maar metselaar, timmerlieden, huishoudelijke hulpen, koks en volgens mij is nummer 5 managers. Nou, managers hebben we hier zat, denk ik dan. Maar die andere 4 beroepen, ja, dat is eervol werk. Dat is vakmanschap. Daar kunnen we toch onze jongeren voor opleiden. En ervoor zorgen dat ze aan het werk komen, dat ze hier het werk kunnen doen wat hier is. En dan hoeven we in ieder geval een aantal vergunningen niet meer af te geven. Hebben onze mensen werk, hebben ze inkomen en kunnen ze dus meer dingen doen. Dat gebeurt nog onvoldoende. Wij komen zo terug, we gaan naar de break. Is goed. Dank u, Pablo Taberg. E a queda conosco em programa Tribuna Popular Especial com nos invitado de AWE, tá, senhor Gilbert Isabella, Cutanos, representante de Reino para Caribe Holandes. Meneer Isabella, wij hadden het zo net over de beste manier om de sociale situatie te verbeteren is door de economische ontwikkeling en natuurlijk werkgelegenheid schepping. Ja. Voor 1010, dus 5 jaar terug, had je dus een aanloopsituatie beginnende met
rapport Jeseroen, daarna de slotverklaring in 2006 en de verschillende afspraken die zijn gemaakt met de ministeries onder de kabinet Balkenende en onze regeringen op eilanden of eilandgebieden. Toch zie je dus dat de voorbereidingen in zaken de economische ontwikkeling, want er was heel veel geaccentueerd en voorbereid op de constitutionele voorbereidingen. Dus de acties die moeten lopen naar 10-10-10. Maar in de economische lijn is er weinig voorbereid. En dan zie je dus dat overlopen in deze afgelopen 5 jaar. Want je ziet dat er geen structurele economisch plan is gemaakt. Je ziet geen structurele samenwerking met het ministerie van Economische Zaken en Landbouw en Wetenschappen nu, zoals we het nu noemen. Wat is uw idee hierover? Moeten wij misschien een meerjarenplan... Er is een meerjarenplan gepresenteerd. Er is een meerjarenplan. Maar de totaliteit van Nederland ligt toch even anders. Want je hebt economische delegaties. Je hebt economische fondsen voor het herstel van de Nederlandse economie. Wat onze economie trouwens ook is. Hoe ziet u dat? Nou, laat ik er een paar dingen over zeggen. Want ik denk dat u terecht wijst op dat er natuurlijk heel veel aandacht is uitgegaan naar de constitutionele vormgeving. Hè, van wat gebeurt er nu met de eilanden na 10-10-10. Nou, daar is gekozen voor de structuur die er nu ligt. Dat heeft heel veel tijd en aandacht gevraagd en ook gekregen, ook in de aanloop. Dat weet u zelf beter dan wie dan ook. Dus dat is gebeurd. U zei het al terecht, hè, wat er dan nodig zou zijn om op de langere termijn ook te kijken, in de middellange termijn, wat doe je nu met die economische ontwikkeling? Dat is nu precies de reden waarom er in het meerjarenplan met Bonaire en Saba, en ik kan erbij zeggen dat het voor Sint-Eustatius gewoon klaar ligt. U weet dat er nog wat anders speelt, maar die zijn we echt niet vergeten en die zullen we ook niet vergeten. Laat ik dat hier nog eens een keer benadrukken. Maar in die meerjarenplannen zijn 3 thema's benoemd. Kinderrechten, sociale problematiek aanpakken en economische ontwikkeling bevorderen. Dus er is al gekozen en dat sluit eigenlijk naadloos aan. Nou, dat is natuurlijk al meegenomen, maar eigenlijk naadloos aan op wat het rapport Spies ook aangeeft. Maak een goede keuze en zorg dat je een integraal plan ontwikkelt met elkaar. Dat nieuwe meerjarenplan is nou net een eerste stap. Het is nog lang niet af. Ook daar wordt terecht van gezegd dat het is een opsomming van heel veel projecten. Maar zeker op het thema economische ontwikkeling proberen we daar heel gerichte aandacht op te vestigen. Dat is 1. Het tweede wat ik erover wil zeggen is dat er wordt wel, u zegt het nu ook, er is eigenlijk te weinig aandacht geweest vanuit economische zaken. Ik ben in de CN-week, dat was in juni, dan komen alle zaken weer eens bij elkaar in Den Haag, met alle bestuurders ook van de 3 eilanden. En ik zat ook bij een gesprek met minister Kamp van Economische Zaken. Nou, ik moet u zeggen dat het rijtje wat werd opgesomd, wat Nederland allemaal heeft geïnvesteerd in de economie van de eilanden, was niet niks. Nederland heeft bijgedragen aan het laag houden van de energieprijzen. Ja. Nederland heeft bijgedragen in de drinkwatervoorzieningen van de eilanden. Nederland heeft bijgedragen in het verbeteren van de riolering. Heeft effecten op de natuurlijke omgeving. Belangrijke dragen voor toerisme hier, met name hier op Bonaire ook. Nederland heeft bijgedragen in de telecomsector. We hebben een zeekabel aangelegd, zodat ook op de bovenwinden, op Saba en Sint-Eustatius, de gelegenheid is om beter internet te krijgen. Nou, u weet als geen ander, beter internet, kun je uitzendingen doen. Je kunt contacten leggen met de hele wereld. Je kunt je ziekenhuis ontsluiten, de scholen, leren. En commercie ook. Dus commercie, daar wilde ik net naartoe. En dus ook voor het bedrijfsleven. Dus ook vanuit de economische invalshoek is behoorlijk geïnvesteerd. Wat niet is gebeurd is in het meerjarenplan waar we nu een eerste stap zetten om te kijken per eiland. Wat heb je nou nodig gegeven je eigen lokale situatie om die economische ontwikkeling te bevorderen. En die is op Bonaire net weer wat anders dan op Saba. En op Statia net weer anders dan op Saba of op Bonaire. En je moet dus ook echt inzoomen op de lokale situatie. Dus Bonaire moet hier met eigen plannen komen om die economische ontwikkeling te bevorderen. We praten met het bestuur over landbouwontwikkeling. Datzelfde geldt op Statia. Als je kijkt naar het verleden, dan zie je dat daar hele mooie dingen gebeuren. Die zijn we allemaal kwijtgeraakt. Mm-hmm. Nou, heeft ook met geschiedenis te maken.
Men vond het veel interessanter om een mooi pak aan te trekken en een das om te doen. Want dan had je goed werk. En ik zeg altijd maar, het edele handwerk, als het gaat om bijvoorbeeld landbouw, dat zijn we verleerd. Is niet meer interessant voor onze jongeren, maar kansen genoeg om dat op te pakken. Nou, dat zijn maar neem zo'n agrarisch plan ook niet de tijd om ingewerkt te worden. En intussen moet je dus dat is altijd het lastige. Brood op het plank brengen. Nee, maar dat is altijd het lastige. En daarom zeg ik eigenlijk, mijn motto is, als wij vandaag niet beginnen met de verandering, dan weten we zeker dat het morgen niet is veranderd en overmorgen al helemaal niet. Door alsmaar te blijven praten met elkaar hoe het allemaal uitgewerkt zou moeten worden, dat er eerst hele mooie plannen moeten zijn. Zeg met elkaar, wij willen die economische ontwikkeling bevorderen. Even toch met het voorbeeld van de landbouw. De staatssecretaris is net geweest. Dus allerlei andere heeft een aantal hele interessante initiatieven gezien. Initiatieven van het eiland zelf. Dat hoeft Nederland niet te bedenken. Integendeel, ik zou bijna willen zeggen, Nederland bemoeit zich daar even niet mee. Maar initiatieven van het eiland, waarvan ook de staatssecretaris zegt, nou, dat vind ik echt interessant. Dat levert werk op. We hebben net al even gesproken over werk. Minder armoede, noem maar op. Het levert werk op, het zet Bonaire op de kaart. Je kunt laten zien wat je op je eigen eilandsgebied allemaal zou kunnen doen. Ik heb het nog niet eens over alle zuiveringsinstallaties die hier kunnen zijn. Het water winnen uit zeewater, ga zo maar door. Windenergie, zonne-energie, al dat soort initiatieven liggen hier voor het oprapen. Er zijn ontwikkelingen in de toeristische sector waar ook dit openbaar bestuur iets van vindt, gelukkig. En die daar ook mee aan de slag gaan. Dat soort zaken moet je bij elkaar pakken. Goed met elkaar verbinden en zorgen dat als het ene projectje is opgehouden, dat het dan eigenlijk overgaat in het volgende project. Wat we een beetje met elkaar doen, en dat is Bonaire en de andere 2 eilanden zijn er helemaal niet uniek in. We hebben erg de neiging, en dat herken ik ook vanuit Nederland, om dan hebben we een projectje gedaan en eigenlijk draaien we ons dan om en dan gaan we met een ander projectje beginnen. En dan hebben we kleine white elephants ook soms. Dan zijn er druppeltjes op die gloeiende plaat. Ja, als je dat niet met elkaar verbindt, dan leidt dat tot niets. Is het niet hoog tijd dat je dus een interdepartementale taskforce instelt, zodat je dus van beide kanten van de oceaan dit allemaal gaat coördineren? Want kijk, binnen 2 jaar hebben jullie verkiezingen in Nederland en dan komt er een nieuwe kabinet. Wij hebben reeds nu een verkiezing gehad, weer een andere constellatie partijen. Ja. Dat verandert door onze democratie elke 4 jaar. Maar er zal voor dit proces, dit experiment en vooral de achterstand die we hebben van meer dan 30 jaar, toch een samenhang en een standvastigheid van beleid moeten blijven. Ja. En ik denk misschien een commissie die dus dat in de tijd gaat uitvoeren en de verantwoordelijkheid ook draagt daarvoor. Ja. Nou ja, wat we natuurlijk wel proberen te doen in Nederland en in de vormgeving, we benoemen een rijksvertegenwoordiger, die zit er voor 6 jaar. Dat gaat altijd over een periode heen. Zorgt ook voor continuïteit. Dan krijgt u dat verantwoordelijkheid voor u? Nee, het gaat niet even om mijn persoon, maar even in de functie. De Rijksvertegenwoordiger geeft ook de opdracht vanuit de ministerraad om meer integraal vanuit die ministeries het werk voor elkaar te krijgen. U zegt van, moet er niet iets aparts nog komen om? Ik zeg maar gewoon filosofisch. Ja, nee, maar ik denk maar dan moet het ook van een gemengde commissie van mensen vanuit onze kant en uw kant. Ja, nee, maar dat is ook het mooie van, toch nog maar even die mooie functie die ik mag vervullen. Ja. Je woont en werkt en leeft op het eiland. Je zit er bovenop. Je ziet de dingen. We komen straks nog wel even op het blokje bestuur. Dat vindt niet iedereen altijd even prettig dat ik veel dingen zie en meemaak en ervaar. Want daar kan ik natuurlijk mijn voordeel mee doen en ik zie dan ook hoe het loopt. Maar je kunt dus met elkaar, hier geldt weer voor, met elkaar verbonden, handen ineens slaan. Stuur mij nou op pad naar Den Haag. Doe dat zelf ook af en toe eens, maar stuur mij nou op pad naar Den Haag met de boodschap: kunnen we met dit integrale plan ook de steun van Nederland krijgen? Dan ga ik lobbyen in Nederland. En ik kan u vertellen, met het meerjarenplan wat we nu hebben en waar de handtekening onder gezet is, daar hebben we heel veel incidenteel geld, weliswaar nog steeds incidenteel, maar wel veel geld binnengehaald om een aantal projecten die van de eilandsbesturen kwamen, om die ook gefinancierd te krijgen. Ik heb tegen de eilandbestuurders nu gezegd: gaat u dat nu alsjeblieft uitvoeren? Laat zien dat we het netjes hier doen op de eilanden. En dan hebben we de tijd van de uitvoering kunnen we gebruiken om het structureel te krijgen. Om te kijken hoe we het op een andere manier weer vorm kunnen geven, zodat we verder kunnen. Niet opnieuw beginnen, nee, verder kunnen. Want dan kom je inderdaad echt een stap verder. Nou, daar pak ik mijn verantwoordelijkheid in. En misschien doe ik daar wel eens een stapje te veel in. Nou, dat hoor ik dan wel. Maar dat mag soms. Ik vind echt dat we dat met elkaar moeten doen. Met de kennis die hier op de eilanden zijn. Met het lokale bestuur. En dan vind ik dat de Rijksoverheid daar faciliterend in moet zijn.
En als dat niet gebeurt, ben ik best bereid om eens af en toe een beetje buiten mijn boekje te gaan door te zeggen, zullen we dat dan gewoon toch samen doen? En dan neem ik desnoods het initiatief, of ik daag het lokale bestuur uit om het initiatief te nemen. Nou, dat is ook een beetje de rol die ik hier ook te vervullen. Een stimulerende functie. Ja, absoluut. Er wordt ook in de Eilandstraat gezegd dat de afspraken die dus voor 10-10-10... bijvoorbeeld in de infrastructuur, onze wegenstelsel, niet zijn uitgevoerd. Of dan bij de fondsen die dus erbij moeten komen voor de tekorten op de begroting. Bijvoorbeeld fondsen specifiek voor de herstellen van bepaalde beleidsfactoren die dus een rol spelen in de apparaat. Ja. Hoe ziet u dat? Ik ken die afspraken inmiddels ook, want ik heb die stukken ook maar eens gelezen. Ik was bij het gesprek met minister Kamp, die destijds hier als kwartiermaker zat. En die heeft ook heel helder gezegd, afspraak is afspraak en we kijken daarna en we zien wat er is gebeurd. Als je dan terugkijkt, en daarom zei ik net van als ik de opsomming nog eens een keer bekijk van wat er allemaal is geïnvesteerd, kan niemand met droge ogen hier vertellen dat er geen investeringen zijn gedaan. De vraag is natuurlijk altijd, zijn dat dan precies de afspraken die je destijds op papier hebt gezet? Ik heb zelf bij minister Schultz van INM, Infrastructuur en Milieu, heel erg gepleit om te investeren in de infrastructuur op Saba, op Sint-Eustachius en hier op Bonaire. Ik kan u verklappen dat het geld wat toen is berekend door de eilandbesturen zelf ook is gekomen. Het gaat om een bedrag van 21 miljoen, niet niks zou ik zo zeggen. Dus je ziet dat dat met elkaar best gebeurt. Of het voldoende is geweest, want er was sprake van achterstanden. Kunnen we met elkaar allemaal vaststellen. Ja, dat is de discussie waar het nu ook een beetje over gaat. Maar het kabinet zal daar met een standpunt komen. Er ligt ook nog een ander onderzoek, zoals u weet, van IDVersa. Daar is onderzocht, hebben de eilandbesturen nu voldoende budget om hun wettelijke taken uit te voeren, om hun eilandelijke taken uit te voeren. Daar valt onder andere alles rondom de wegen onder. En daarvan is gezegd in dat rapport, dat is onvoldoende. Nou, dat wordt straks meegenomen in de kabinetsreactie. Dus met de uitkomst van rapport Spies, de uitkomst van het rapport IDVersa, waar iets wordt gezegd over die zogenaamde vrije uitkering. Dat is een budget, u weet dat, maar toch maar voor de kijkers en de luisteraars, een budget wat het openbaar bestuur zelf mag bepalen wat ze daar voor keuzes in maken en waar ze dat aan besteden. Daar zit ook heel veel verantwoordelijkheid voor het lokale bestuur. U mag uw budget voor de vrije uitkering besteden aan lantaarnpalen, voor het oplossen van de sociale problematiek en armoedeproblemen. Of u investeert voor een aantal jaren in wegen, zodat dat langzaamaan ook beter wordt. Dat is nou net de keuze en de verantwoordelijkheid van het lokale bestuur. De discussie of die uitkering voldoende is, die komt zeker in het voorjaar terug in de kabinetsreactie. Een ander thema die dus in de gemeenschap wordt ervaard, is dat de woningcorporatie, onze woningcorporatie Fundación Cas Bonaireano, gelden gelimiteerd heeft om zijn taak uit te voeren namens de lokale overheid. Conform traktaten, afspraken op internationaal niveau, afspraken op Europees niveau, ligt ook binnen uw waarborgfunctie de uitvoering van degelijk woning voor onze deel van de koninkrijk. Ik zit heel goed te luisteren nu, hè, want zodra het woord waarborgfunctie valt, dan... Ja, dus waar zorgen dat zaken gebeuren. Ja, dan begeef je op glad ijs. Hè, oké, maar het is een belangrijk punt, omdat binnen onze bevolkings... of bij vooral in die 60% mensen die onder de maat leven, is er een grote problematiek van woning, invulling en ook een overbevolking in de woningen van Bonaire. Ja, nee, maar dat is me bekend en dan moet ik altijd mee oppassen, want u zegt dat tegen een oud wethouder wonen. En volkshuisvesting uit een grote stad. Dus ik weet er echt wel iets van. Dat is goed, toch? Ja, dat is heel goed. Maar je moet altijd oppassen dat je niet met inhoud gaat bemoeien van de ander. Hè, want daar ben ik niet voor aangenomen. Maar ik herken dat heel goed. En ik denk dat het ook heel belangrijk is dat wij met elkaar zorgen dat woningen voor de mensen die daarop aangewezen zijn, dat we dat ook echt goed moeten regelen. Ook hiervoor geldt weer lokaal bestuur met op afstand de Fundación Cas Bonaireano met een opdracht. Dus ja, als er hulp voor nodig is de directie wonen van BZK staat direct terzijde. Hebben we ook kunnen laten zien op Saba. Daar is een samenspraak en een samenwerking met Woonlinie bijvoorbeeld gedaan. Een corporatie uit Nederland. Op Station zijn we ook aan het kijken of daar iets in kan gebeuren. En wat doen we voor Bonaire? Dat zal voor Bonaire, zullen we ook met elkaar moeten kijken wat de beste oplossing is.
En ervoor zorgen dat die woningen die nodig zijn, dat ze en voldoende zijn en van een goede kwaliteit. Weet je de cijfer wat de Ik weet de cijfers zo niet uit mijn hoofd. De behoeftegraad was gemeten in 2011 op 1000 woningen. Dat is een behoorlijk aantal. En dat is intussen zeker, denk ik, niet getoetst, maar zeker vergroot. Reden te meer om daar ook, en dan kom ik toch maar weer even terug op die verbondenheid. Reden te meer om daar ook de handen samen in één te slaan, ik toch? moet u zeggen, wij naderen jammer genoeg Nu de al? conclusie. Ja, nu 3 al? minuten nog. Ja. En misschien wil ik u dus een laatste vraag toch vragen. Want dat heeft betrekking met zaken die dus nu gebeuren in de criminele wereld. Onze veiligheid. Ja. Veiligheid is belangrijk voor de rust onder het volk. Ook voor de economie. Er is reeds de ontslag ingediend van de korpschef. De derde korpschef in 5 jaar. Hoe kunt u dat allemaal zo'n beetje ons tot rust brengen van die justitiële keten? U legt wel een hele grote verantwoordelijkheid nu bij de Rijksvertegenwoordiger. In 2 minuten heeft u dat. Nou, ik denk dat het belangrijk is dat die continuïteit van de veiligheid, daar mag niet in discussie staan. Ja. Ik denk dat het ministerie van Veiligheid en Justitie zich dat ook heel goed realiseert. Ik kan u verklappen dat ik wel degelijk ook achter de schermen al iets heb opgemerkt over het vertrek van de korpschef. Ik denk dat je ook rust moet creëren, ook in functies en continuïteit. We investeren daar veel in. Hè. Dat ziet u ook in de gebouwen, maar ook in zaken voor het korps zelf. Ja, veiligheid is een grondrecht voor mensen. Dus je moet met elkaar, lokaal bestuur, openbaar ministerie, rijksoverheid zorgen dat dat gewoon netjes gewaarborgd blijft. Dat vraagt onze voortdurende aandacht. En ook in die continuïteit als het gaat om straks wederom een nieuwe korpschef. Maar ja, dat is niet mijn taak als rijksvertegenwoordiger hoe of wat. Ik heb wel een bezoek gevraagd bij de minister van Veiligheid en Justitie als ik de volgende keer in Den Haag ben. Excellent. En ik denk dus dat is het ene. Aan de andere kant denk ik toch afrondend dat het investeren in de problematiek van mensen. Ik ben blij dat er kinderbijslag gaat komen vanaf 1 januari 2016. Ook weer een kleine bijdrage aan het verminderen van die armoede van onze mensen hier op de eilanden. En ik zeg altijd maar zo, iedere alleenstaande moeder met 3 kinderen zal erg blij zijn met dat extra budget. Helpt in ieder geval een klein beetje. En we gaan verder om te kijken hoe dat weer een volgende stap verder kan worden gebracht. Als we dat allemaal met elkaar doen, met het lokale bestuur, met de eigen prioriteiten, met steun vanuit Nederland, dan mag u de Rijksvertegenwoordiger op met boodschappenlijstjes naar Den Haag sturen. Dat moet reëel zijn. En het moet in lijn zijn met de verbeteringen die voor de mensen van groot belang zijn. Mag ik u vragen om weer eens een terugkeer naar onze programma? Ja, want 1 uur lijkt mij toch te kort, hè? Te kort. Ja, is absoluut maar te kort. In ieder geval, het smaakt naar meer en dan moet u dus zeker terugkomen. Ik wil graag volgende keer weer een gast bij u zijn om over dit soort zaken met elkaar wat langer door te spreken. Ik wil u bedanken voor uw tijd. Masha, dankie. Aceitado nos representanti di Reino.